We zitten eraan te komen. Ik heb afgelopen vrijdag heb ik mijn nieuwe single gereleased. Blijf vannacht bij mij. En het is echt alweer een liedje wat naar de gezelligheid toe gaat. Accordeon erin, lekker dansen. Ja, ik ben eigenlijk gewoon heel blij met deze single. En er komt een nieuw album aan, einde van het jaar. En dan gaat ook wel weer echt, ja, moet ik zeggen, het feestgehalte is daar heel erg hoog. En natuurlijk komen er ook mooie ballads. En ik word weer lekker muzikaal verwend door alle schrijvers in het land. Kortom, hier staat een heel gelukkig mens voor je. Ja, want er komt nu een nieuwe single. Er is nu een nieuwe single, sorry, Blijf vannacht bij mij. En er komt vrij snel weer een tweede single, maar dat vertel ik je later wel, want het is nog groot geheim. Ga ik met een hele goede collega van mij doen als het allemaal lukt. En ja, einde van het jaar komt een nieuwe album. Dus zeker in het voorjaar kun je in de Polonaise op mijn muziek. Ik ben heel druk met een nieuwe single. Ik ben afgelopen weekend begonnen met mijn insource. Dus ik ben echt het hele land weer door om een single te promoten. En natuurlijk kun je alles vinden op mijn site. En hij is overal downloadable. En ik zou zeggen, blijf vanaf bij mij. Dus download die app. Nee, dit jaar sla ik het Waalkaartenfeest helaas voor de fans. Maar ik wil de fans gewoon goed bedienen, zeg maar. Dus er moeten wel heel veel goede collega's bij staan. En ik kreeg dit jaar niet helemaal het programma wat ik heel graag wilde. Ja, dan moet je gaan kiezen. Dan zeg je, joh, of ik ga het doen, maar dan doe ik het voor de helft. Of je zegt van, ik wacht even een jaartje en dan doen we het gewoon heel goed uitgepakt. Het alles erop en eraan. Dus ik heb voor het laatste gekozen. Ik bewaar hem even voor de fans.